4 Lien ben we vregen worden om mij te doen aan de Saco Veldbokaal. Dat is een donswedstrijd in Ljout. Rianne de Vries die had dat ooit introduceerd als afstudeerproject. En mijn squallen in Ljout. En nu had dat zich wat verdeeld over Friesland. En ben donsje dan door mij aan een donswedstrijd. Normaal hebben we auditieronde op de donskwallen van Saco Veld zelf. Maar ja, dat kon ook door corona net teruggaan. Dus de auditieronde hebben wij dan net mee maken oorenskwallen wol. En normaal hebben we de finale in de Harmonie. Waar 1300 man zit. Maar ja, dat kon ook echt net teruggaan. Dus nu hebben ze betocht om bij de squallen deel te gaan. En dan de finale op het Squallenplein te doen. Ik vond het superleuk. En ik vond het echt een superleuke ervaring dat het toch terug kon gaan. En ik vond het een geweldig idee omdat de Saco bij ons kwam. Dus ik vond het heel leuk. Ik vond het geweldig. Want ik vond in de Harmonie vond ik het wel spannend. Nou, ik vond het bij ons al wel goed gaan. Ik zie het eerst nog een beetje in dat de klas net in de maat zou gaan, maar dat wie was zo. Dus ik ben super trots. Je echt ziet van wat zo'n schande was. We hadden ontoefeningen geweest om dat dan weer te stoppen. En de band hier er zo volle zin in. Dus ja, het is heel bijzonder dat het zo cool is.